Welkom dames en heren. We gaan even kijken wat gebeurt in de maand van mei. De maand van mei hebben we de season van de tweeling en de crave. Dus de crave begint in de third week. Dus je hebt lucht, de twee eerste week is alles op in de air. Lucht energy en de tweede week is emotional. Omdat de crave wordt ingevoerd. Want je hebt de tweeling en dan je hebt de crave, oké? Dus de maand is, oké, dus wees voorzichtig. In de eerste week, we hebben Delete en The Mountain. Independency, free, and here we go. Dus een blok dat mensen had gecreëerd voor sommige van jullie come to the end, okay? Mensen creëren some form of a block voor sommige van jullie. Zoiets als mensen proberen je gewoon te delete out the system, like je bestaat niet, of that sort of a thing, okay? Mensen creëren zoveel illusie en deze mensen worden nou gepakt voor wat hij of zij heeft gedaan. Het is iets wat iemand heeft je zo geblokkeerd. En de blokkeer wordt opgeheven in de maand of Mei. Voor sommige van jullie, ik ken de eerste week. Sommige van jullie, ik ken de laatste week. Oké? Dan hebben wij in de tweede week, we hebben de gat. Oké? Droog. Voor sommige van jullie is zoiets als je bent op zoek naar baan. Niks. En ja, het is precies zo. Je bent op zoek naar baan. Niks. De root. Dus iets is niet goed grondig. Oké? Sommige van jullie, de droog, de gat. Er is een gat in iets dat je moet even stabiel in terugbrengen in je leven. Iets is niet goed gebalanceerd. De boom is over stability. En sommige van jullie, er is geen stability. Oké? You lose some sort of a stability. En het is droog. Dus je zit nou om na te denken om gewoon iets op te frissen. Dus dat komt in de tweede week. De derde week is de week van de boek. Ja, omdat kinderen nou zitten te studeren. Kinderen is on the last year exam doen. Dus misschien heb je dat met je kinderen. Dat ja, misschien niks is round the house gedaan. Vanwege dat je kinderen die zit vol op om even te studeren. Oké, dus de huis is in een mess, dat soort of dingen. Of ja, de kind kan niet oppassen vanwege dat kinderen zijn op exam. Dat soort of situatie. Maar de boek is ook over geheim. Oké. Maar het is over wijsheid. Maar als je ziet, studeren. En is in mei. En ja, bijna iedereen in de wereld heeft zijn laatste examen in mei, juni. Oké. Dus dit is een algemeen, omdat dit is de algemeen lezing voor mei. En wat hier gebeurt is dat we zien de energie van de boek, de study. Maar het is ook geheim. Voor sommige van jullie, misschien sommige van jullie denken, ik ga even terug gaan studeren. Dat soort van dingen, dat komt op. Het is een goed tijd om na te denken. Omdat dan kan je beginnen in september. Stil. Niks zeggen. Dames en heren, soms moet je niet alles zeggen. Soms moet je gewoon leven in de stilte. Oké? Sommige van jullie moet gewoon stil. Niks zeggen. Laat dingen gaan. Je hoeft niet alles te vertellen. Oké? Omdat iemand dat speelt, some sort of a manipulatie. Game's over. Oké? De laatste week. Voor sommige van jullie, het kan gebeuren in de eerste week, tweede week, derde week. Maar voor sommige van jullie, game's over. Game over, oké? En het is een tijd waar sommige van jullie
dat zit in manipulatie, relatie. Mensen manipuleren je, mensen creëren chaos, problematic issue, problematic situatie. Je recognize nou dat, ja, ik neem mijn leven terug. Ik neem echt mijn leven terug, oké? Je recognize dat, hey, deze issue, deze situatie, deze problemen, mensen die creëert chaos voor mij, ik neem mijn leven terug, oké? En this is good, game's over. Dus de spelletje dat mensen het gespeeld, it is now over. The other energy voor jullie is Venus, een planet van liefde. Crave mensen, there is an issue that come up. Toen ik begin de Engelse lezing te doen, je val out the vis, ja, the vis, crave of scorpion, fall out. And the majors arcana is wat bepaalt de frequentie en de energie van de maand. Maar toch was dat vis, crave of scorpion komt out. En dan ik dacht, oké, ik moet dus de zodiac sign gaan gebruiken. Ik ga even zien wat is de zodiac sign voor deze maand. En vis, crave en scorpion mensen, especially crave, daar is major problemen met de liefde in deze maand. Major problemen. Met de liefde in deze maand. Dus wees voorzichtig. Oké. Vis, crave en scorpion, wees voorzichtig, omdat daar is major issue, major problematic situatie in de maand van mei. Oké, dus wees voorzichtig en ja, beetje goed kijken wat je doet in de liefde voor crave mensen, omdat jullie verjaardag beginnen de derde week van mei. Je hebt echt problemen in de liefde. Voor sommigen van jullie is nieuw liefde komt binnen. Dus this is very positive. Maar voor sommigen van jullie, there can issues come up in de liefde. Dus this is Venus. Venus, this is the planet of liefde. Dat is hier. Voor heel veel van jullie crave. Je kunt best wel een nieuwe liefde ontmoeten in deze maand. Oké. Ik zet het terug in de deck, omdat dit is de eerste lezing voor de maand. Dit is gewoon de algemene energies voor de maand. Oké, dames en heren. Hier zien wij een financial situatie. En het has de energie van de dove, beoordeling, bank, financial institution gaat achterkomen over een groep mensen, wat de groep mensen zat om te doen. So this can financial bank, financial institution, hypotheek, dat soort van situatie. Ik ken ook, hoe noem je dat, sociale dienst en dat soort van ding. Kom achter wat een ram. Aleo en een ram. Wat Aleo en een ram heeft gedaan. Dus heel veel van jullie komen achter over soms de leugens, deceptiveness, Aleo en een ram. Een ram crave, een ram partner wordt gepakt voor fraud. Oké? En het komt op in deze. Deze maand van mei is de oplichter. Mensen die zijn oplichter. Alright, now we have the energy van een waterman. Een waterman, mensen gaan nou recognize dat een waterman, vol zijn zak. Oké, en zoiets als een waterman probeert zijn zak te vullen. En maakt niet uit wie, wat, waar. Oké, dit is een waterman. Ik heb je boss, je supervisor, je ex-man. Associate, een kennis. Maar je recognize dat deze persoon, maakt niet uit, deze persoon wil alles doen om de zak te vullen. Oké? En het is een man. Is de emperor. Dus ik heb je ex-man. Oké? Dus dit gebeurt eerste week van juni.
Dus dit is een man dat was geboren on the lawn, of misschien geboren in de lawn. Maar deze man probeert zijn zak te vullen, oké? Deze man wil alles en wat doen voor geld, oké? Hij doet alles en wat voor geld. Deze man heeft geen rem. Deze man denkt niet over een andere persoon of nee, maakt niet uit. Als hij kan zijn zak vullen, wil hij alles doen om zijn zak te vullen, oké? Dus deze man is niet iemand te vertrouwen, oké? Nou, diefstal komt tot een eind. Een huge diefstal komt tot een einde, oké? Huge diefstal komt tot een einde. Als je gaat de tweede week, een huge diefstal komt tot een einde. Zo de tweede week na de derde week, een groep mensen wordt gepakt. Een groep mensen in een financial institution wordt gepakt. En de groepen mensen wordt gepakt vanwege dat deze groepen mensen zit vals documentatie, vals situatie te creëren. Oké? Some sort of a false ding wat deze mensen hebben gecreëerd. It is now out and it komt tot een eind. Hier in de 11th house, daar is balance. And that balance was that mensen now recognize that there was some sort of a fraud within a bank, financial institution, okay? It was so, it says, mensen data en informatie was geschoven naar een andere persoon. Access was, heel veel mensen, de data en informatie was geaccessed, a bank, financial institution. Mensen gaat recognize that there was a fraud in a bank, financial institution. Ik ken hypotheek, that sort of a thing, a fraud. Oké, ik ken een hypotheek, een derde partij wordt opgepakt voor fraud. Oké, het komt out in deze maand. En het komt tot een eind. Dus het was like mensen die een derde partij, dus dat betekent dat die is niet connected to whatever corporation institution. Die werkt voor een grote corporation institution die create fraud. Oké, dames en heren, je wil niet weten hoe mensen dat je niet verwachten, creëren heel veel fraud. Oké, en hier deze groepen mensen worden nou gepakt. Het wordt over. Oké. Problemen voor een boodschatten. Een boodschatten en Leo. Een boodschatten en mensen dat worden affected bij de maand april. Mark, boodschatten, Leo en waterman. Oké. Boodschatten en Leo is een heel veel groot problemen. Oké, hier is de Leo. Eind voor de Leo. De death. Eind voor de Leo. Oké, en in the house of the Leo, judgment call on a Leo. Eind voor een Leo. Dus, als je hebt een vriend, een kennis, een Leo leeft false. Een leven dat is niet, false leven. Oké, en deze Leo wordt opgepakt. Deze Leo, so it says, iemand geeft deze Leo, iemand anders dat en informatie. En deze Leo doet zoals hij of zij was de eigenaar of iets voor iets. Deze persoon loopt rond met mensen, informatie, identificatie. Een boodschap en een Leo wordt gepakt. Ja, sorry dames en heren, here it is. This is de boodschap, doet zo, het says, hij of zij weet het niet. En this is de Leo. Het is een zwaar maand voor Leo en boodschappen. Oké, voor de rest van jullie zijn cool. Maar voor Leo, boodschappen, waterman. Omdat hier, you see it again. De waterman, de Leo en de boodschappen. En die drie mensen was connected in some sort of a criminal situatie, oké? En die drie mensen zijn gepakt eind, especially eind voor een boodschappen en een waterman en een Leo. Here, temperance, the death, dood voor een Leo. Mensen recognize who is a Leo, wat een Leo heeft gedaan. En nou achterkomen, omdat hier is de energie van de zakkenroller. Oké, de zakkenroller. Dit is een man. Dit is een zakenman. Dit kan een vaderfiguur ook. Dit kan een boss, een supervisor. Maar deze mensen wil zijn zak vullen. Maakt niet uit wie hij of zij moet uitverkopen om zijn zak te vullen.
Deze man doet dit. Maar deze man wordt kapot, oké? Dus hier, we gaan deze weghalen, want maag gaat nou recognize echt dat de waterman, die doet alles en wat om aan geld te komen, oké? Diefstal, de diefstal. Een groot corporation institution recognize dat mensen creëert fraud. Okay, and this comes to an end. A growth financial corporation institution. Okay. And this energy with this boodschatten and this Leo, especially for the boodschatten geheim is now boven water gekomen, okay? And with the boodschappen geheim is boven water gekomen, samen een boodschatten en de Leo deed iets dat was niet door de bocht. En een eind voor deze mensen, okay? The energy of death. Deze twee mensen zit kamer te creëren, kamer te omwachen en eind voor deze mensen. Oké, dus het is een dadelijke boodschap dat komt uit, is dat heel veel mensen komen in de problemen. Heel veel mensen komen in de problemen en de reden hiervoor waarom is dat deze mensen is niet eerlijk en oprecht en creëert heel veel illusie. Oké, dus voor veel mensen, Ramli en boodschap, de persoon, jullie hebben de energie van de dove beoordeling en de emperor. Dus zaken mensen, Ram, Leo en boodschappen, wees voorzichtig in deze week, deze maand of mei, wees voorzichtig. In de tweede week, we hebben de energy of naar de stairway, the world and the rod from fortune. Nou, dit is zeer positief, omdat de rod from fortune heeft mee te maken met een baan. En als jullie was op zoek naar baan, een offer komt naar jullie. Oké, dus dit is goed. Heel veel mensen worden aangenomen in de maand van mei. Dit is positief, oké. In de derde week, en een cycle is nou over met een work of een woonsituatie voor een maagperson. Dus wees voorzichtig. In de tweede week, maag is like jullie maag. Hypotheek of financial institution zag iets en weet iets wat jullie maag hebben gedaan. Derde week, de energie van de strength, de zon en balance. En de balance komt op voor een groep mensen in een corporation institution. Daar zijn verandering. Verandering komt op in de maand of mei in een huge override institution, oké? En de mensen dat worden gepakt is tweeling, Leo en boodschappen. Tweeling, Leo en boodschappen. Oké, de energie van de zon. Weeskal gaat zichzelf uit van problemen halen. Dus weeskal mensen, een huge succes voor weeskal mensen. Omdat weeskal mensen, je gaat een situatie balanceren uit. Oké, dus jullie weeskal mensen gaat echt eerlijk en oprecht en probeer een situatie uit te balanceren. Oké. Dus dat is goed. De laatste en de vierde week, we zien de energie van de ogen prinses. En de energie is over je intuition. Luister naar je intuition. Het is zeer belangrijk dat je luistert naar je godgevoel. Oké, luister naar je godgevoel. Omdat het is zeer belangrijk dat jullie naar je godgevoel luisteren naar. Oké. Omdat de energie van de moon, er is heel veel, en de moon valt in de 8th house. De moon valt in de 8th house. Als de moon valt in de 8th house, het is niet goed. Want de 8th house is altijd over geheim, secrets, geheim, ja, verkeer in dat soort van situatie. En de energie van de ogenprinses is hier, dus het is een timeline dat jullie moeten echt voorzichtig wat je doet. Echt voorzichtig, oké? Een eind komt naar de leugens en deceptiveness. Je begint de maand met de energie van de dove, de blokkade. De negatieve mensen en negatieve situaties dat
affect je leven komt tot een eind in de maand van mei. Dus ik ga het even vertellen over de zodiacs en wat te verwachten van deze mensen. Nou, Ramley of boodschatten, je hebt de energie van de dove, oké? This is voor Ram mensen. Je hebt de energie van de dove, oké? Voor de rest van de mensen, dit is de eerste huis, is iets over innerlijke, misschien heb je ook, je bent in de war, innerlijke issues wat je moet met. In de energie van de House of Geld, daar is heel veel geld. Geld komt binnen. Als je hebt financieel problemen, het komt binnen. In de derde huis van je buren, dat misschien was je niet van op de hoogte dat deze buren zitten teken te werken. Buren, mensen. Maar dit is Leo en boodschappen wordt gepakt in de derde week. Er zijn mensen dat zitten teken te werken. Sommige van jullie is niet van op de hoogte over deze mensen. Die wordt gepakt. Het komt tot een eind. Oké, de ogenprinses, laatste naar je intuition. Oké, laatste naar je intuition. Als je voelt, zoiets is, het voelt niet goed bij iemand, bij een situatie, bij een plaats of zo, laatste naar je intuition. This is in de vierde house. De vijfde house hebben wij beoordeling. This is the house of the Leos. Dat zit ik om te zeggen. Leo mensen worden zwaar beoordeeld omdat Leo's, je wil niet focus and work on your karma. Dus wanneer mensen niet focus and work on zijn karma, dan ze krijgen groot beoordeling. Oké. Dan in de huis van de maag. Jullie maag brengt een situatie tot het einde. Jullie maken besluiten, nee, ik breng een situatie. Ik wil niks hiermee te maken. Nee, dit is niet voor mij. Ik laat deze situatie los. Dat heb ik maak. En de huis van de weeskal, dat is de zeven huis relatie. En als er was conflicts in je huwelijk, samenleven, er was conflicts. Deze conflicts komt tot een eind. Oké, oplossing is hier. Ja, ik heb het gezegd, de acht huis is over geheim. Heel veel geheim, mensen, het geheim. Het komt uit. Sommige van jullie worden echt zoiets als, wow, wat? Oké. Van sommige van jullie, je boss supervisor, iets komt uit over je boss supervisor. Voor sommige van jullie is je man, je ex-man, je toekomstige persoon. Je krijgt iets om te horen over deze persoon. Oké, weet voorzichtig. En de tiende huis van work and career, this is goed. So je geldhuis en je money house, work and career, this zit goed uit voor jullie. Oké. Then we see the energy for temperance and balance. En dit voor heel veel van jullie dat werken in een corporation institution voor over 50 mensen. Mensen worden ontslagen op voet. Okay, that was some sort of a onderzoek dat wordt geplaatst. En heel veel mensen out of a huge corporation, a corporation with meer dan 50 mensen, wordt echt uitgebost. Oké. Dus een eind is hier. Sommige van jullie beëindigt some sort of a karma dat je had met iemand, some sort of a karma connection, karma relatie. Dit komt tot een eind. Oké. Voor heel veel van jullie, deze persoon, ik ken een werksituatie, dat is karma. Hè? Ja. Ik ken een werksituatie, dat is karma. Maar dit is in the house of karma. En in the house of karma, karma comes with karmatic relatie. Mensen dat je komt in aanraking met, dat je voelt dat was niet goed. En nou merk je, ja, ik had gelijk. Mijn gevoel over deze persoon was niet goed in the beginning. Daar heb ik het gelijk. Ik weet dat deze persoon had en zal iets doen. Hier, ik heb bewijs dat deze persoon was niet goed bezig. Dus this is zeer positief. Dames en heren, ik wens je een heel fijne maand. The rest of the zodiac signs zijn ook opgeload. Namaste.